Dan kon je het nog rieden worden hier op de Zwette en hier laat een mooi stuk ijs zien. En rieden kunnen we het op meer plekken in de provincie. Of dat ik zo bloed is twijfelachtig. We gaan richting een kwakkelend waartype. En het bleun nu het nog lang droeg. De verwachting van joen en vannacht. Betiden sneeuw, lichte sneeuw, soms snijdt het even wat meer. En letterlijk gaat die sneeuw oer in Rijn en kans op IJssel. Dus gladens, joen en vannacht. De temperaturen gaan vannacht nog richting min 1, min 2 graden. Misschien nog wel de min 3, maar dan houdt het ik mooi op. En dan staan er gewoon letter vannacht rint die temperatuur weer eens wat op. En morgen mensen, we gaan een meest bewolkte dag. De temperaturen rennen op naar tussen de 2 en de 4 graden. En verder zijn we uitentrokken zijn wat lichter aan. De wind uit zuid-zuidwestwaai die is matig, misschien vrij krachtig in het kust- en waardgebied. Maar dan komt de joen en de nacht en dan zakt die temperatuur weer om het bij 0 of misschien wel min 1. En hebben we weer kans op gladens. En dat bedoel ik nog met kwakkeling. Want zeggen we nou vrij sneu en snijn, hebben we toen daar hoe temperaturen om het bij de 3 of de 4 graden heen. Hebben we dus even hoe wat rein, dus even wat deltslag, soms ik wat sneeuw en in de nacht meestal iets lichte frost. En dus moeten we morgen maar weer even in het waarschuwen.